Wij gaan gelijk naar het woord van God. De eerste woensdag van de maand bidden wij speciaal voor mensen die ziek zijn, die een probleem hebben, die een onmogelijk probleem hebben. En vandaag is de eerste woensdag van de maand, dus we gaan dat doen. Maar als we het niet met verwachting doen, gaat het niet werken. Ja. En ik geloof dat het grootste wonder kan vanavond plaatsvinden op de plek waar je bent. Maar je moet weten hoe het gelegen is, hoe dat werkt. Ja, je moet doorhebben hoe het werkt. En ik hou van het woord van God. Want het woord van God geeft me inzicht hoe ik de dingen moet doen. Ja, en ik weet dat er gelovigen zijn op dit moment die een gevecht in hun lichaam hebben. Ja, en we gaan ook voor jou geloven, waar je ook bent. Ja, gemeentelid of niet, je hebt een gevecht in je lichaam. We gaan God geloven vanavond. En we gaan niet God maken tot degene die niet wil helpen. We gaan het opeisen van de vijand. Dat is een verschil, hè? Heel wat van onze gebeden is bijna, oh God, wilt u het doen? Maar dat is niet het patroon. Het patroon is, hij heeft het al gedaan en jij moet het gaan opeisen. Maar daar gaan we meer over horen. Nu, de boodschap van vanavond, vaststaan in geloof en in je gezondheid. Ja, ik heb u verteld, je mag aantekeningen maken, hè? En dit triggert al, hè? Vaststaan in je geloof en in je gezondheid. Iemand zal zeggen, ja Holder, ik kan er niks aan doen als ik ziek ben. Nou, de Bijbel laat ons zien dat we wel degelijk wat kunnen doen om te overwinnen. Niks doen is geen optie. Jezus is begonnen om te doen en te onderwijzen en om te doen. En hij zegt, jij zal ook doen wat ik doe. Er zijn heel wat dingen die we kunnen en moeten doen als gelovigen. En niet altijd alles maar aan God overlaten. Er zijn mensen die denken, als je alles aan God overlaat, dan doet hij het voor je. Wel, dat is een verkeerde theologie. Want God heeft alles voor ons gedaan en hij wil dat jij erin gaat staan. Ja, echt wel. Je kan echt niet denken, wel, als God me wil helpen, helpt hij me. Als hij me wil genezen, geneest hij me. Als hij wil dat ik lang leef, zal ik lang leven. Is geen goede theologie. De goede theologie is, het koninkrijk breekt zich baan met geweld en geweldenaars grijpen ernaar. Het woord lambano komt 239 keer voor in het Nieuwe Testament. 239 keer. Neem wat van jou is. Nou, volgens mij wil God ons wat zeggen dan. 239 keer. Ga het bestuderen. 239 keer. Het is het woord ontvangen, maar het is niet passief ontvangen, het is actief nemen. Ja, allen die hem aangenomen hebben, is het woord lambano daar. Allen die hem nemen. Om een christen te worden, moet je Jezus actief nemen. Je kunt geen christen worden om te zeggen, wel als de Heer wil dat ik een christen word, dan word ik het. Als hij het niet wil, word ik het niet. Ik zeg je, je wordt het nooit. Om een christen te worden moet je zeggen, Heer, ik neem u aan. Ik accepteer u. Als mijn redder, zie je, komt in actie. Niemand wordt gered die zegt, wel Heer, als u me wil redden, red me maar. Als u niet wil, kan ik er niks aan doen. Je wordt niet gered. De Bijbel zegt, je moet Jezus aannemen. Je moet hem lambano worden. Je moet heel bewust zeggen, dank u Heer, welkom in mijn hart. Ik accepteer u. Je moet hem lambano worden. Ja, je moet de dingen nemen. Jezus is je gerechtigheid, maar als je het niet neemt, zit je nog met schuldgevoelens en met al je zwakheden. En heb je een leven van ach en wee, ja, tot aan het graf. Maar als je begrijpt dat je zijn gerechtigheid moet nemen, krijg je rust en vrede. Je moet echt nemen. Ja, als ik zou letten op al mijn fouten en tekortkomingen, kan ik nooit blij zijn. Maar daar let ik niet op. Ik kijk naar Jezus, ik kijk naar de gerechtigheid die hij mij gegeven heeft. En ik dank hem dat al mijn zonden vergeven zijn. En dan word je blij. Het is een logisch patroon. Nu, ik neem je mee naar 1 Petrus 2 vers 24 en 25. Meestal halen wij 1 Petrus 2 vers 24 aan, maar we vergeten vers 25. Maar het hoort bij elkaar. Het hele gedeelte is één verhaal. Dan staat er, Jezus heeft zelf onze zonden in zijn lichaam op het kruis gebracht. Jezus heeft zelf, niet een engel heeft het gedaan.
Jezus zelf, de Zoon van God zelf, heeft jouw zonden en mijn zonden in zijn lichaam op het kruis gebracht. Ja, en daar heeft hij uitgeroepen, het is volbracht. En dan staat er ook waarom hij dat gedaan heeft. Opdat wij aan de zonden afgestorven. Weet je, afgestorven is een mooi woord, hè? Iets wat afgestorven is, dat heeft geen power meer. Als jij mij zegt, die plant is afgestorven, dan weet ik dat het over is. Ik hoop dat je dit begrijpt. Ja, als jij zegt het is afgestorven, weet iedereen is klaar. Als de dokter zegt je been is afgestorven, is over. En zo kijkt God naar je zonde. Hè? De Bijbel zegt opdat wij aan de zonden afgestorven. Met andere woorden, de kracht van de zondemacht is weggenomen en jij kan overwinnen. Ik ga een keer preken over zondemacht en zonden. Het zijn twee verschillende dingen. Zonden is wat je verkeerd doet. Zondemacht is dat ding wat je ertoe aanzet. En Jezus heeft de zondemacht verbroken. En je bent afgestorven dus aan de zonden, omdat de zondemacht is overwonnen. Elke christen kan zonde overwinnen. Ja. Als je zwak bent in geloof en je hebt niet door hoe de kracht van de Heilige Geest is, kan het je hier en daar pakken. Ik zeg niet dat we niet hier en daar zondigen als kind van God, want je bent groeiende, maar je kan het overwinnen. Je kan het overwinnen omdat het volbracht is. De Heilige Geest is gekomen om je te helpen. Het is een flauw excuus om te zeggen, ik kan mezelf niet helpen, ik ben maar zwak. De Bijbel zegt, laat de zwakke zeggen, ik ben sterk. Ja, dit is wat. Wat zou jij nou doen als ik constant op straat loop en ik sla mensen in elkaar? En ik zou zeggen, jij kan er niks aan doen hoor. Weet je wat je zou zeggen? Holder, je bent een christen, kom op man. Je verwacht wat anders van mij. Hallo? En als ik zou zeggen, ja, maar ik kan er niks aan doen, iets zegt ons in elkaar te slaan, dan zegt u ja, maar het kan niet, want God woont in jou. En God wil je helpen. En op dezelfde wijze kunnen we zonde overwinnen hoor. Ja. Ja, ja, met de hulp van de Heer. Maar jij zal je echt moeten hard maken ervoor. Ik geloof in de overwinning. En de Bijbel zegt hier, Jezus heeft onze zonden in zijn lichaam op het kruis gebracht. Dus toen hij daar hing, hing hij daar met jouw zonden en mijn zonden op zich. Ja, de toren van God over de zonde kwam op hem. De afkeer van God over de zonde. De boosheid van God over de zonde. Niet over de zondaar. De boosheid van God over zonden. Ja, God houdt van mensen. De boosheid van God over de zonde die ons gevangen had genomen en de verkeerde dingen die we gedaan hebben, is op Jezus gekomen, opdat wij vrij kunnen komen. En dan staat er, die zelf onze zonden in zijn lichaam op het kruis gebracht heeft, opdat, opdat heeft een reden, opdat wij aan de zonden afgestorven. Met andere woorden, zijn macht is verbroken over jou. Maar als je het niet gelooft, gaat het niet werken. Als jij niet gelooft dat je de overwinning over de zonde kan hebben, blijft dat ding heersen over je leven. En nogmaals, dat wil niet zeggen dat je nooit iets zal verkeerd doen, want wij allemaal missen het hier en daar. Zonde betekent het doel missen. We missen het allemaal hier en daar. Maar het bloed van Jezus is daar om je te reinigen van al je zonden en je te helpen om in het geloof te staan en dat ding te overwinnen. Dus raak niet in paniek als je hier en daar toch dingen mist. Het bloed van Jezus is daar om je te reinigen, je te vergeven. Tegelijkertijd is de Heilige Geest daar om jou te helpen dat ding te overwinnen. Je hoeft niet in de nederlaag te blijven de hele tijd. Is niet Gods wil voor ons. Oké. En dan staat er, opdat wij aan de zonde afgestorven voor de gerechtigheid zouden leven. Voor de gerechtigheid leven betekent leven als Jezus Christus. Je kan het gaan bestuderen wat je wil, daar komt het op neer. Je gaat leven zoals Jezus wil dat je leeft. Dat doe je niet in eigen kracht, dat doe je door de kracht van de Heilige Geest. En als ik dit zeg, kan iemand denken, ja maar Holder, zo makkelijk is het niet. Maar ja, diezelfde mensen zeggen, met Jezus ben ik meer als overwinnaar. Hallo, als jij zegt, met Jezus ben ik meer als overwinnaar, zeg je hier, ik leef voor de gerechtigheid. Ik leef voor de wil van God. Ik leef om Gods wil naar buiten te brengen.
Iedereen die zegt, met Jezus ben ik meer als overwinnaar, zegt, ik leef voor de gerechtigheid. Maar let op, het is met Jezus. Het is niet zonder Jezus, het is met hem. Als je dicht bij hem leeft en met hem wandelt, is zijn kracht jouw kracht. Is zijn sterkte jouw sterkte. Of je het voelt of niet. Christen zijn is niet voelen. En dan bedoel ik al onze gevoelens en emoties. Christen zijn is geloven. En natuurlijk ervaren wij en voelen wij Gods tegenwoordigheid. Maar dat is een ander gebied. Dat is het gebied van je geloof. Dat je zegt, ik ervaar Gods geest, ik voel Gods geest. Dat heeft met je geloof te maken. Maar al die gevoelens die ons naar beneden willen halen en zeggen, dit kan niet en dat gaat niet, is niet christen zijn. Christen zijn is, ik geloof wat God zegt. Christen zijn is, als God zegt dat ik ben afgestorven van de zonde, dan ben ik afgestorven van de zonde. Ja, en zelfs als je morgen het mist en je doet iets wat niet hoort, dan blijf je toch je belijdenis vasthouden en je zegt, en toch heeft de zonde geen macht over mij. Dat is de enige wijze om te overwinnen. Nu, ik noem deze dingen om je naar een andere waarheid te brengen. Elke wederom geboren christen die mij hoort, weet dat dit waar is wat ik zeg. Je bent een christen, maar je bent niet volmaakt. Je kan geïrriteerd raken, je kan soms verkeerde dingen zeggen, zelfs verkeerde dingen doen, maar je kan niet bij dat principe leven. Je moet geloven in vergeving van zonde en gaan staan in wat Christus voor je gedaan heeft. Anders leef je de hele tijd in zelfveroordeling. En God heeft je niet geroepen om in zelfveroordeling te leven, hij heeft je geroepen om in Christus te zijn. Hij heeft je geroepen om te zeggen, zijn leven is mijn leven. Zijn dood was mijn dood. Zijn opstanding is mijn opstanding. Wauw. Daartoe heeft hij je geroepen. En dat moet je leren vasthouden. Houd je belijdenis vast. Ik neem dit om je een principe te laten zien. Want de titel is, vaststaan in geloof en in je gezondheid. Oké, nu. Als we het vers verder lezen, dan staat er dus, hij heeft onze zonden in zijn lichaam op het hout gebracht, opdat wij aan de zonde afgestorven, dat is je geloof, voor de gerechtigheid zouden leven, is ook je geloof. Aan de zonde afgestorven, dat is wat je gelooft. Voor de gerechtigheid leven, is wat je gelooft. Je gelooft, ik leef nu de wil van God door de kracht van de Heilige Geest. Maar dan houdt het niet op en dan staat er en. In het Engels zeg je, en is een conjunction. En is een verbinding. Met andere woorden, wat nu komt, hoort bij het voorgaande. Ja, is een conjunction. Zie je, er staat, hij heeft onze zonden in zijn lichaam op het kruis gebracht. Bijna elke christen gelooft dit. Eigenlijk, als je het niet gelooft, kan je geen christen zijn. Hij heeft onze zonden in zijn lichaam op het hout gebracht. Opdat we aan de zonde afgestorven, dat is je overwinningsleven. Dat is je overwinningsleven, dat is je geloofsleven. Dat is je overwinningsleven, dat is je geloofsleven. Voor de gerechtigheid zouden leven. Dat is vasthouden aan wat hij voor je gedaan heeft. Maar dan eindigt hij niet, de Heilige Geest gaat door. Want dit is geschreven door de Heilige Geest. Er staat en. En, nou, wat zit verbonden aan de vergeving van zonde? En wat zit verbonden aan mijn gerechtigheid als christen? Wat is zo belangrijk, wat ook vastzit aan mijn gerechtigheid als christen en aan mijn vergeving van zonden? Wat is dat ding wat ook Jezus voor mij volbracht heeft? Want er staat, hij heeft die dingen in zijn lichaam gedragen voor jou en voor mij. En dan staat er, en door zijn striemen ben je genezen. God vraagt hier niks. God zegt je wat. Hier wordt ons verschillende dingen gezegd. In de eerste plaats wordt je gezegd, hij is gestorven voor je zonde. Wordt je gezegd. Hij vraagt het niet, hij zegt het. Ik ben gestorven voor je zonde. Opdat je afgestorven bent aan de zonde, zal leven voor de gerechtigheid. Dat is geen vraag, dat is een feit. Dat is een geestelijk feit. Het tweede geestelijk feit is, en door zijn striemen ben je genezen. Niet woord. Wat God aangaat, daarom is de titel, vaststaan in geloof en in je gezondheid. Wat God aangaat, is elke christen genezen. Nou moet je niet boos op me worden. Ik zeg niet wat Holder aangaat, wat God aangaat.
Dus als je het niet mee eens bent, moet je bij hem gaan. Maar ik ben het wel met hem eens. Amen. Hallo, ik ben het wel met God eens. Ik zeg het niet, ik heb die Bijbel niet geschreven. Door zijn striemen ben je genezen. Als ze tegen mij op school zeggen, je bent geslaagd, dan kabah, is over, is klaar. Ja. Ja, als ze op school tegen me zeggen, je bent geslaagd. Hé, hey, toen mijn rijinstructeur tegen me zei, of de rijexaminator bij het CBR tegen me zegt, meneer Holder, u bent geslaagd, was dat ding rond. Was dat ding rond. Ik zat wel een beetje zenuwachtig achter mijn stuur toen ik de eerste keer alleen in die auto zat, want je moet even wennen aan alles. Maar ik was chauffeur. Ah, leuk hè? Ja. En jij hoeft het niet met me eens te zijn dat ik goed kan rijden of niet. Maar de instructeur, de examinator zegt, de man kan rijden, de man is geslaagd. Alleen, ik moet dat geloven zelf. En wat ik geleerd heb in praktijk, brengen. Nooit meer zal zo'n examinator zeggen, je bent niet geslaagd. Is tegen de Nederlandse wet. Hij heeft het examen afgenomen en hij zegt, Holder, meneer Holder, je bent geslaagd. Kaba, klaar, over. Klaar, ben geslaagd, heb mijn diploma, klaar. En dan ligt het aan mij om met die waarheid aan de gang te gaan in die auto. In mijn spiegel kijken, dingen in de gaten houden, hè, alles in de gaten houden, ik moet in de gaten houden. Maar ik ben geslaagd en weet je wat? Op welk moment jij mij ook vraagt of ik geslaagd ben, zeg ik ja. Zelfs als ik een deuk heb gereden tegen een paal, zeg ik ben geslaagd. Ik hoop dat jullie wat pakken hier, want als ik dat loslaat, word ik gigantisch onzeker, kan ik nooit meer rijden. Ik moet leren om palen te ontwijken en al die dingen goed op te letten, maar geslaagd is geslaagd. Iedereen die me hoort weet dat het waar is wat ik zeg. Maar waarom horen we niet wat God zegt dan? Diezelfde God zegt hier, en door de striemen van Jezus, ze hebben hem gesweept, heeft striemen overgehouden op zijn lijf ervan. En de Bijbel, God zegt, door zijn striemen ben je genezen. Niet word. Voor God is het, want word genezen is in de toekomst. Je bent genezen, betekent kaba, klaar. Je bent genezen. God zegt het, ik zeg het niet. Ja, maar Holder, ik heb hier pijn. Dat kan, maar je bent genezen door zo'n streamen. En dan moet je leren het in bezit te nemen. Want zo leef je ook je christenleven. Je blijft ook zeggen, mijn zonden zijn me vergeven. Ik ben gerechtvaardigd door Jezus. Kan ik amen horen? Je blijft dat zeggen. Ik zeg het al 40 of 50 jaar wat het mag zijn. Hallo, ik blijf het zeggen, ik ben gered. Ik ben een kind van God. Zijn er haken en ogen hier en daar geweest met dingen die ik gedaan heb? Zeker, maar dat is niet mijn belijdenis. Ik ben Gods kind. Mijn zonden zijn me vergeven. Ik ben gerechtvaardigd. Nu, diezelfde waarheid geldt ook voor je gezondheid. Want het is hier, het zit aan elkaar vast. Die zelf onze zonden in zijn lichaam op het hout gebracht heeft. Opdat wij aan de zonden afgestorven voor de gerechtigheid zouden leven. God wil dat je leeft. Je leeft. God wil dat je leeft. God wil dat je leeft in de ruimste zin van het woord. En. Daar hou ik van. En. Als iemand tegen mij zegt. Ik heb 100 euro voor je en wil ik in echt horen. Ik denk jullie ook. Ik heb 100 euro voor je en dan weet je dat er nog iets komt. En je weet dat het iets goeds moet zijn, want iemand geeft je al 100 euro. Ik heb 100 euro voor je en dit mag je ook hebben. En dan wil je graag, we horen het allemaal gelijk. Hè? Maar God zegt, hij is gestorven voor je zonde en we lopen weg. Je moet niet weglopen. Je moet zeggen, wat is en? Waar is en? Waar is en? Wat en, vader? Hij zegt, en door de striemen van Jezus ben je genezen. Wauw. Je kan het anders zeggen, maar God gaat niet met je mee. God gaat nooit tegen zijn woord in. Jij kan naar de Heer gaan en zeggen, Heer, ik ben zo gigantisch ziek. Dan zegt hij... Dat is wat je ervaart.
Maar wat mij aangaat, door mijn striemen ben je genezen, want hij probeert je die ziekte te krijgen. Ah, ik hoop dat je luistert. Als jij naar God gaat en zegt, ik ben ziek, zal je echt niet zeggen, ja, ach, erg, hè? Want daar heb je geen fluit aan. Dan blijf je nog ziek. Maar hij gaat je praten in de gezondheid waar je recht op hebt. Hij zal zeggen, maar door mijn striemen, door de striemen van mijn zoon, ben je genezen. En jij moet leren om toch in die mindset te komen, om van die rotvervloekte ziekte af te komen. Want ziekte is niet leuk. En ziekte is ook geen zegen van God. Als je denkt dat ziekte een zegen van God is, vraag hem om je heel veel te zegenen dan. Maar niemand doet dat. Ja? Als je hand pijn doet en je denkt dat dat een zegen is, zeg je echt niet, Heer, laat ook die andere hand pijn doen. Niemand doet dat, want ziekte is niet fijn. Zie je? En God probeert je uit die ziektemodus. Ik zeg niet dat het altijd makkelijk is als je pijn hebt, daar heb ik het niet over. Maar we zoeken naar een weg vanavond om eruit te komen. Want ik help je ook niet met, ach jammer, sayang, oh. Daar help ik je niet mee. Help ik je niet mee, man. Ik kom ook niet gevoelloos langs, want we staan naast elkaar en we houden van elkaar. Maar ik ga vanuit het volbrachte werk met je bidden. Vanuit het volbrachte werk ga ik met je staan van, hoe kunnen we dit ding overwinnen? En weet je dat een dokter dat ook doet? Als jij bij een dokter komt, die heeft heel veel pijn, begint hij je een spuitje te geven of hij geeft je wat kalmeringsmiddelen. Hij is bezig om je er vanaf te helpen. Hij zegt niet, oh je hebt pijn, oh, laat er een beetje meer pijn bij komen. Nee, hij doet zijn best om je er vanaf te krijgen. En dat is wat God doet. God probeert je eruit te krijgen, want er is al voor betaald. Elke arts probeert je eruit te krijgen. Ja, en als je niet naar een arts gaat die het zelf inneemt, een gouden doek, je legt het op je hoofd, hè? Je neemt warme thee, je neemt jasmijn thee, je doet allerlei dingen om van die rotzooi af te komen. Waarom denk je dat God je met die rotzooi wil laten zitten dan? Hallo? Maar we zijn zo omringd met zoveel ziekte dat het bijna lijkt alsof het erbij hoort. En als je niet uitkijkt, omarm je ziekte en geef je hem een hand. Maar je moet hem geen hand geven, je moet hem een schop geven. Nou, let op wat het volgende vers zegt. Dit is zo mooi. Want jullie waren dwalende als schapen. Maar nu heb je je bekeerd tot de herder en de hoeder van je zielen. Dus God wil niet dat je dwaalt. God wil niet dat je dwaalt. Ja, maar, en dwalen, een schaap wat dwaalt, weet niet waar hij naartoe gaat. Nou, God wil niet dat je als christen rondloopt en je weet niet waar hij naartoe gaat. Je moet weten, mijn zonden zijn me vergeven en door zijn striemen ben ik genezen. Je moet het weten. Dat is niet wat je, het staat er toch? Wij waren dwalende als schapen. Dat had ermee te maken dat je niet begreep dat je kan leven in vergeving van zonde. En het had ermee te maken dat je niet begreep dat Jezus voor je ziekten gestorven is. Het staat bij elkaar toch? Want luister, hij zegt, die zelf onze zonden in zijn lichaam op het hout gebracht heeft. Opdat, alles zit aan elkaar vast hier, hè? Alles zit aan elkaar vast. Als je Nederlands een beetje op school gekregen hebt, dan weet je dat dit zijn woorden die dingen verbinden. Die zelf onze zonden in zijn lichaam op het hout gebracht heeft. Opdat wij aan de zonden afgestorven voor de gerechtigheid zouden leven. En hij connect het weer. En door zijn striemen zijn we genezen. Want hij laat zien dat het verhaal nog doorgaat. Want jullie waren dwalende als schapen. Met andere woorden, je kende de weg niet. Zonde heerste over jou. Ziekte mepte je alle kanten. De duivel vertelde je, het hoort erbij, ziekte. En dat is je lot. Want dat zijn de gedachten waar de duivel mee komt. Is je lot. Je bent geboren op vrijdag de 13e. Daarom heb je zoveel pech. Al dat soort nonsens komt hier mee. Want jullie waren dwalende als schapen. Vroeger dachten we wel, ja, ik kan er niks aan doen dat ik ziek ben. Ik kan er niks aan doen dat het fout gaat. Wel, Heer, als het uw wil is,
dan zult u me helpen. Maar als het uw wil niet is, zal ik mijn kruis dragen. Ik wil dat kruis niet dragen, want God geeft mij dat kruis niet. Jezus heeft het kruis voor jou en voor mij gedragen. En als je het hebt over kruis dragen en je bedoelt jezelf verloochenen, daar geloof ik in. Maar niet een kruis dragen van ziekte en zwakte is onbijbels. Maar zo bidden heel wat mensen. Wel, als u elk huis heeft zo'n kruis. Wel, alsjeblieft zeg, haal dat maar lekker naar je toe. In mijn huis is zo'n kruis, maar dat is het kruis van Jezus. En dat heeft zegeningen voor mij gebracht. Natuurlijk hebben ook wij problemen in ons gezin, zoals alle mensen. En dat je dingen moet overwinnen. Maar dat noem ik geen kruis. Het kruis van Jezus is gekomen om mij te helpen die dingen te overwinnen. Oh, wat kunnen mensen dingen zeggen. Iemand is ziek in een gezin. Ja hoor, elk huisje heeft een kruisje. Denk ik, elk huisje heeft een kruisje. Wat praat je over, joh? Dan ben je dwalende. Je bent net een schaap die niet weet waar die naartoe gaat. Want hier staat, jouw zonden zijn je vergeven. Dat kruis hoef je niet meer te dragen. En je ziektes zijn genezen door hem. Dat kruis hoef je ook niet meer te dragen. Het is niet de wil van God dat zonde over ons heerst of ziekte over ons heerst. Dan ben je dwalende. Het staat er toch? We waren dwalende als schapen. Ik weet dat dit tegen sommigen hun theologie ingaat, maar ik vertel je wat God zegt. Je moet niet uitgaan van je ervaringen, je moet uitgaan van wat God zegt. Je moet niet uitgaan van wat mensen zeggen, want dan eindig je in het riet. Je moet uitgaan van wat God zegt. Ja, je moet niet eens uitgaan van wat je gevoelens je zeggen. Want jouw gevoelens en mijn gevoelens vertellen ons niet altijd de waarheid. Je moet leven bij de waarheid. En Jezus zegt, Gods woord is de waarheid. Johannes 17 zegt, uw woord is de waarheid. Hallo. Oké. Dus we waren dwalende als schapen. Hij zegt, maar nu. Je was dwalende, maar nu. Hoe is het nu, Holder? Hoe is het nu, gelovige? Hoe is het nu voor jou? Hij zegt, maar nu heb je je bekeerd. Je hebt het licht gezien. En je hebt een herder. Een herder die zorgt voor zijn schapen. Je was eerst een schaap zonder herder. Alles ging fout. Maar nu ben je een schaap met herder. Denk aan David die een beer doodt voor zijn schapen. En een leeuw doodt voor zijn schapen. Je hebt nu een herder gekregen die voor je opkomt. Je hebt een herder gekregen die zegt, ik heb de ziekte van jou op mij genomen. Ik heb jouw zonde op mij genomen. Ik heb de vloek verbroken. Ik heb je een erfenis gegeven. Ik heb je het koninkrijk gegeven. Ik heb je mijn glorie gegeven. Maar als dit geen goed nieuws is, weet ik het niet meer. Wauw! Mensen die thuis zitten te kijken, dit is Gods woord voor jou. De duivel probeert je een last op te leggen. Ja, oké, je zal wel iets fouts gedaan hebben dat dit je overkomt. Waarom gebeurt dit? Waarom gebeurt dat? Dan moet je bij weglopen, joh. Klem je vast aan de liefde van God. En dat je zegt, zelfs als iets fout is gegaan, ik geloof God houdt van mij. De herder houdt van zijn schapen. Dit weet ik, een schaapherder, die is met zijn schapen bezig en heeft zijn handen vol aan ze, maar het zijn zijn schapen. Hallo? Als hij wegloopt, zijn ze in problemen. Hij moet ze iedere keer weer bij de kudde houden, helpen, al die dingen. Maar het zijn zijn schapen. Want als een wolf komt, dan zie je in één keer dat hij opkomt voor zijn schaap. Ja, en dus het feit dat jij fouten maakt hier en daar, troost je. Alle christenen maken fouten hier en daar. En mocht jij eentje zijn die zegt, ik niet, moet je heel serieus je afvragen of je een christen bent. Alle christenen maken fouten en hebben tekortkomingen. Maar we mogen allemaal op Jezus zien. We mogen de herder vertrouwen. Kan ik aan mijn oren, mensen? Wauw! En door zijn striemen ben je genezen. Niet word je genezen, ben je genezen. Wij moeten leren praten in de voltooide zin. Ik ben genezen. Ja, ik ben genezen. Oh, ik ben genezen. Door zijn striemen. En als iemand je vraagt, heb je pijn? Hoef je niet te zeggen nee. Je kan zeggen, ik heb pijn, maar door zijn striemen ben ik genezen. Ja, want als je pijn hebt, heb je pijn.
Je kan tegen iemand zeggen dat je geen pijn hebt, maar als je iedere keer zo loopt en je zegt dat je geen pijn hebt, maar je loopt mankman van de pijn. Je mag rustig zeggen, ik heb pijn, ja, maar door zijn striemen ben ik genezen. Nou, ik ga je wat laten zien. Schrijf hierop als je wil. Als wij geloven in de vergeving van zonde en daarin gaan staan. Oh, God is tot ons aan het praten. Ik preek niet vanuit mijn vlees nou hoor. Ik preek als een man met een boodschap. God heeft me een boodschap gegeven om je te helpen uit de rotzooi te komen. Preken doe je nooit in eigen kracht. Niemand kan op een platform staan in eigen kracht. Dat is levensgevaarlijk. Je staat op een platform in opdracht van. En je vertelt wat hij wil dat je zegt. Je veroordeelt niet, je bouwt op, je inspireert. Maar je gaat niet jouw mening vertellen, want je bent een boodschapper. Een boodschapper brengt de boodschap van de zender. En ik heb een zender. Hij zegt, ga en vertel de mensen dat er hulp is. Ga en vertel ze dat er hoop is. Ga en vertel ze dat ik tegen die ziekte ben, tegen die zwakte ben. Ga en vertel ze dat ik reeds betaald heb voor die zonde en voor die ziekte. Door mijn streamen zijn ze genezen, niet worden. Wij denken dat we op God moeten wachten. God wacht op ons. Het is al gebeurd. Wie het vatten, vatten het. Als je me niet begrijpt, kan ik het ook begrijpen hier en daar. Maar vraag God om je inzicht te geven. Dus als wij geloven en staan in vergeving van zonden, dan ook in genezing en gezondheid. Want het is één verhaal. Als wij dus staan in vergeving van onze zonden, met diezelfde vrijmoedigheid mag je gaan staan in je gezondheid. Dat je zegt, en door zijn striemen ben ik gezond. Dat wil niet zeggen dat het probleem dan gelijk verdwijnt, maar het is wel de bedoeling dat als je vasthoudt, het weggaat. Ja, dus denk niet als je het één keer gezegd hebt dat iets altijd gelijk verdwijnt. Nee, soms is er een fight daar. Maar toch moet je blijven zeggen wat God zegt, want dan geef je God de gelegenheid om je sterker te maken en je uit die put te halen. Heb niet het idee van als ik het één keer zeg is het genoeg. Nee, de Bijbel zegt hou je belijdenis vast. Je moet blijven praten. Dus als ik sta in vergeving van zonde, moet ik ook staan in genezing. Precies zoals ik het ene doe, moet ik het andere doen. Het accepteren. Wij hoeven niet meer te dwalen, we hebben een herder. 1 Petrus 5 vers 9, ik heb nog twee teksten voor je, dan gaan we eindigen. Oh, wat mooi zeg, wat mooi. 1 Petrus 5 vers 9. Dus in 1 Petrus, let op, in 1 Petrus 2 vers 24 zegt hij, je zonden zijn je vergeven en je ziekte is genezen. En dan in 1 Petrus 5 vers 9 laat hij je zien dat je weerstand moet bieden. Er staat, wedersta de duivel vast in geloof. Hallo, let op, hij zegt dit na 1 Petrus 2 vers 24. In 1 Petrus 2 vers 24 zegt hij, je zonden zijn je vergeven en je bent genezen door hem. Maar dan in 1 Petrus 5 vers 9 zegt hij, er is een duivel die rondgaat om dingen kapot te maken en om mensen ongelukkig te maken. Jij moet hem wederstaan. En weet je wie de oorzaak van ziekte is? Satan. De duivel, de Bijbel noemt de duivel echt degene die ziekte initieert. En het heeft met zwakte te maken. En hier staat, wederstaat hem vast in geloof. Weet je waarom er staat vast in geloof? God gaat ervan uit dat je overtuigd moet zijn. Ja, hoeveel hier zijn overtuigd dat je zonden je vergeven zijn? Ja, zie, alle handen gaan gelijk omhoog. Nog een keer, hoeveel zijn overtuigd al je zonden zijn vergeven? Dat is je geloof. Dan staat er hier, zo moet je met diezelfde overtuiging ziekte wederstaan. Want er staat hier, wedersta de duivel, maar het is ook ziekte wederstaan. Wedersta dat ding. Dus dezelfde zekerheid waarmee we zeggen, mijn zonden zijn me vergeven. Man, als je me 3:15 vannacht over wakker maakt en zegt, Holder, zijn je zonden je vergeven? Zeg ik, ja, maak je me daarvoor wakker? Ik hoef niet na te denken. Ik zeg gelijk, ja, ik weet het. Nou, met diezelfde overtuiging moet je zeggen, en door zijn striemen ben ik genezen.
En dan moet je autoriteit leren gebruiken. Dat neem ik tot besluit, Handelingen 3, vers 6 tot 9. Als je dit gelooft, dan ga je autoriteit gebruiken. Dan ga je niet meer bidden, oh God, genees mij. Je gaat die rotziekte zeggen, je gaat. Ja, je gaat, is wat Job zegt. Je gaat dingen besluiten. Je gaat dingen verklaren. Je gaat dingen proclameren. Heel vaak is het, oh God, wilt u me genezen? Je moet die plek verlaten en komen in je autoriteit en zeggen, door zijn striemen ben ik genezen. Dit ding probeert me vast te houden. Dat ding heeft geen recht op mij. Je moet gaan begrijpen hoe het werkt. Eten zet je niet in je oren, eten zet je in je mond. Als je eten in je oren blijft zetten, ga je dood. Je moet eten in je mond doen. En je moet niet de hele tijd bidden, oh God genees me. Je moet opstaan en zeggen, ik ben genezen door zijn striemen. Ik verbreek dit ding, ik vervloek dit ding. Ik gebied dit ding om me los te laten. Dat is wat Jezus zegt in Johannes 15, vers 16 in de buurt, 17. Ja, Johannes 15, vers 7 zelf. Hij zegt, en wat je de Vader vraagt in mijn naam, hij zal het doen. Het woord vragen daar is opeisen. Je eist niks op van God, je eist het van de ziekte. Hoe ga ik genezing van God opeisen, terwijl God al zegt, door mijn striemen ben je genezen. Het is onzin om iets op te eisen wat ik gekregen heb. Maar die ziekte die me wil vasthouden, van die ziekte mag ik het opeisen. Dat ik zeg, je laat me los in Jezus naam. Ik hoop dat mensen naar me luisteren vanavond en een andere houding gaan pakken en zeggen, die rugpijn die ik de hele tijd daar heb, je hebt al 10 jaar gebeden, oh God, genees die rug. Je moet die houding laten gaan en zeggen, rug, je bent genezen door zijn striemen. De zwakte, ik gebied het om te gaan. En ik lees een stukje met je tot besluit, dan gaan we bidden. Handelingen hoofdstuk 3, vers 6 tot 9, 3 versen. Het gaat over een verlamde man, daar bij de poort in Jeruzalem. Petrus zegt tegen hem, kijk naar ons, zegt hij. Die man zat te bedelen om geld de hele tijd. Hij bedelde om een almoes. En Petrus zegt tegen hem, kijk naar ons. Zilver en goud bezit ik niet. Maar wat ik heb, geef ik u. Let op autoriteit hier. Let op autoriteit. Hij zegt niet, zilver en goud heb ik niet. Maar ik zal de Heer vragen om je te helpen. Als het zo wil is om je te helpen, prima. Als het niet zo wil is om je te helpen, man, blijf jij gewoon een kruipelen hier. Dat is niet zo'n houding. Let op zo'n houding. Zilver en goud heb ik niet. Maar ik heb wat. Ik heb wat. In de naam van Jezus de Nazareër, wandel. Petrus is dus overtuigd dat door zijn striemen we genezen zijn. Petrus is overtuigd, deze verlamde man is niet de wil van God voor jou. God heeft Jezus naar het kruis gestuurd om je vrij te maken. Hij zegt, in de naam van Jezus, de Nazareër, wandel. En let op, hij is nog niet klaar. Hij greep hem bij de rechterhand en richtte hem op. En terstond werden zijn voeten en enkels stevig. En hij sprong op en stond en liep heen en weer. En hij ging met hen de tempel binnen, lopende, springende en godlovende. Omdat eentje begrepen heeft, door zijn striemen ben je genezen. Ik hoop dat je dit begrijpt. Dit is niet mijn gedachte. Is God zijn gedachte. Petrus gaat niet bij die verlamde man zitten. Oh God, ik smeek je alsjeblieft, wilt u hem genezen? Alsof God de boosdoener is. God is de weldoener. God heeft Jezus gestuurd om die man te genezen. Dan moet je niet gaan smeken, oh God, genees hem. Treed op in Jezus' naam. Daarom zegt Jezus, wat ik doe, zal jij ook doen. In mijn naam zal je boze geesten uitdrijven. In mijn naam zal je de zieken genezen. Gelovigen, wij moeten wakker worden, onze stand innemen en in actie komen, anders blijven we ziek. Ik hoop dat je hoort vanavond. Ja, moeten we blijven weer, oh God genezen. Hij heeft al genezen. Het staat in het boek, door zijn striemen ben je genezen. Hij heeft genezen. En dan zegt hij, ga erin staan, sta vast in geloof. In je gerechtigheid en sta vast in gezondheid. Nou, prijs de Heer. Ik kan nog een uur doorgaan hoor. Want dit is zo gigantisch mooi. Je moet erin gaan staan.
Weet je, ik sta ook in blijdschap. Ik zeg elke dag, Heer, u bent mijn blijdschap. U bent mijn sterkte. Ik sta in kracht. Ik zei vanmorgen tegen mevrouw, ik verwacht goed nieuws vandaag. En dan, God, we hebben goed nieuws gehoord. Ik ben blij dat het beter gaat met zuster Jessie Hasselnook. En we geloven de anderen die een fight hebben, komen er ook uit in Jezus' naam. Hey, we hebben recht op gezondheid. We hebben recht op de gerechtigheid door het bloed van Jezus. En we hebben recht op gezondheid door het bloed van Jezus Christus. Kunnen we God glorie geven, mensen? Oh. Halleluja. By his stripes you were healed. Door zijn striemen ben je genezen. Het Engels zegt zelf, werd je genezen. Mooi, hè? Dat wil niet zeggen dat je geen problemen kan voelen in je lichaam. Maar je moet dit gebruiken, de sleutel die God je geeft om eruit te komen. Nou, we gaan zo meteen bidden voor bijzondere wonderen vanavond. Mensen thuis, en als jij zelf gezond bent, ga je bidden voor een ander. Ja. Je hebt power. Ja, God zegt het toch? Ja. Zie je zelf niet maar, oh, ik ben maar een christen, ik weet niet waar Johannes 3 vers 16 is. Holder kent het allemaal, ik weet zeker niet wat Psalm 84 vers 12 is. Je hoeft niet alle versen te kennen. Lees en geloof wat God zegt en ga staan en groei en word sterker in de dingen van God. Amen. Opwekking komt alleen naar dit land als alle christenen hierin leven. Opwekking komt alleen naar Europa als alle christenen hierin leven. Als we dit niet doen, hebben we een rot probleem. Europa wordt niet gewonnen door predikers. Nederland wordt niet gewonnen door predikers, maar door het lichaam van Jezus.